Keersvereniging De Woordklappers uit Tietjerk vierde sneun het 25-jarig jubileum van het peerkekeertsen met zachte bal. Het is voor de deelnemers en organisatie een mooie sportstart in het eerste weekend van de bouwvak. Heel bijzonder. En zeker met de aantal partouren wat weer ha. Ik denk dat je daar heel groot op wijzen kennen. Dat het elke keer eigenlijk weer zoveel mensen komen. En dat had ik grotendeels te krijgen met organisator Wim Jousma. Die natuurlijk hier eigenlijk alles... En wij ondersteunen Wim van het bestuur. Maar ja, Wim doet eigenlijk 180% zelf. Wij regelen de voorzieningen. En op een gegeven moment had Wim gewoon van... ik had nog 24 jaar in. Dan komt een keer een einde aan. Het ophouden van Jousma betekent net dat het peerkekeer zijn oer is. Sterker nog, Sobel verzekert dat het volgend jaar op een nij organiseren wordt. Het is natuurlijk inderdaad wat zoals het is perk, het is man en vrouw together. Dus dat is altijd, je houdt altijd wel een bepaalde zwoeger. Het is zachte bal, dus heel toegankelijk voor mensen. Dus zoals dan krijg je meer tussenspul, er wordt meer. Het is ook toegankelijk voor de netkeertser uiteindelijk. Hè. Als je keert dan zelf een soort, maar de meesten die eigenlijk netkeertsen, die ken je samen mooi doen. Maar als je wat fit bent of fanatiek bent, dan kun je oerlijk op rennen en alles stuitert en dat is gewoon heel toegankelijk. Dat is de kracht, denk ik.